Moezenbestrijding met wetter is op zichzelf wel effectief, maar net overal is ongenoeg wetter te komen. Op gewoon plakken roeien de moezen al gauw weer in de gruiden om, die het onder wetter zet wien. Zei ik bij Jacob van der Wal, die bij Waarts workt. Wij hebben altijd de pijl aardig leeg gewonnen. Dan kun je mooi op het land op. Dat woonboer graag. En uiteraard vrekt handig. Maar dat iedereen begint te pompen, dan is er gewoon te meer wetter. En dan kan ik net de oerel wetter krijgen. Dus dan, dat is verrekt de lastig, want er moet een heel soort wetter op. En met alle boeren met al natuurlijk los, wat dan is. Oors gaan de moezen naar een droegstik loon, dus alles moet onder wetter. Daar ben je nou druk aan het onderzoek aan, mijn wetenschap en mijn onderzoekbureaus, van hoe alles in kaart brengen. Hè. Sommige plekken is het makkelijk, wij zitten hier onder de maar, dus dan kan je die polder, voorste polder wel vol pompen op mijn wetter, dat moet mogelijk zijn. Kan langer doen al. Maar het pijl wat hoger, dat helpt ik al een beetje in voor de sluitkanten, want daar komen ze bij. Maar er moet gewoon meer, nou ja, erop pompen of wat dan ook maar er moet meer wetter komen. Maar pompen, ja, die bent joer, hè? Ja, maar moest ik niet joer. De boeren hebben een soort leerd van de moezenpleeg. Het is nou tijd voor een plan van aanpak. Er is al een waskorgingssysteem. Dus je zegt duidelijk in 2015 is het net aan ramp worden. Omdat mensen toch eerder ingrijpen en nou, wij hebben zo dat 4 miljoen en dat hij ze opvallen gewoon op die onder water zetten. En, nou, dat helpt gewoon. Je moet het nevens van der Wal voor elk gebied apart besjen, want net alle bestrijdingsmethodes werken overal lieke goed.